Precies andersom door Hans Aarsman. Hans Aarsmans fotografische werk is diverse keren te zien geweest in het Stedelijk Museum in Amsterdam. De Aarsman-collectie is te zien in de Volkskrant en in de Tijd. Precies andersom wordt een hilarische avond vol onverwachte ontdekkingen. Dingen zitten namelijk vaak anders in elkaar dan je verwacht. Precies andersom is te zien op vrijdag 6 april om 8:30. De vijfde van Vuile Huichelaar. De vijfde van Vuile Huichelaar is nu al een klassieker. Wederom met een grote hoeveelheid klassieke en hilarische meezingliedjes en een stoet aan typetjes met herkenbare problemen. Ook deze show moet je meemaken. Vuile Huichelaar is te zien op zaterdag 7 april om 8:30. Loving Vincent. Loving Vincent is de eerste geschilderde animatiefilm ter wereld. De film vertelt over Van Gogh's leven en werk door zijn meest inspirerende schilderijen tot leven te brengen. Loving Vincent is te zien op maandag 9 april om 8 uur. Trio Gippard en Chabot door Ronald Gippard en Bart Chabot. Gippard en Chabot bundelen nu voor de derde keer de krachten en trekken het land in met een vrolijke, ontroerende en bijzondere voorstelling. Er wordt voorgelezen, gezongen en wellicht zelfs gedanst. De reis gaat eindelijk verder. Trio Gippard en Chabot is te zien op donderdag 12 april om 8:30. Koffieconcert door de AMPA Big Band. De AMPA Big Band van de Fontys Hogeschool voor de Kunsten bestaat voornamelijk uit studenten. Onder leiding van de nieuwe bandleider willen ze een nieuwe weg inslaan. En zo gevarieerd mogelijk programma ten gehore brengen om u te laten ervaren waartoe een big band in staat is. De AMPA Big Band is te zien op zondag 15 april om 11 uur. Swing Jazz door het New Orleans Jazz Trio The Buddies. Het trio speelt de originele New Orleans Jazz. Ze brengen op een unieke wijze akoestische en een stukje nostalgische jazz, zoals dat tegenwoordig nog maar sporadisch vertolkt wordt. Swing Jazz is te zien op zondag 15 april om 3 uur. De Bootleg 60s. Kom genieten van de meest legendarische songs uit de 60s, van onder andere The Doors, Simon & Garfunkel, The Beatles, The Rolling Stones en zelfs de Nederlandse formatie Shocking Blue. Kortom, een swingende ode aan de beste muziek van de jaren 60. Dus Bootleg 60s is te zien op zondag 15 april om 8 uur. Lezing over autisme door Aaltje van Zweden. Aaltje van Zweden, vrouw van dirigent Jaap van Zweden, schreef een boek over een zoon met autisme, Om wie je bent. Zij komt haar aangrijpende verhaal vertellen in de bibliotheek, samen met twee ervaringsdeskundigen die vertellen over hun dagelijks leven met autisme. Deze lezing is te zien op maandag 16 april om 7:30. Op een bedje van Rucola door Max van den Burg. Een perfect afgetraind lichaam hebben, mooie kleren kopen, je tanden laten bleken en dat mooie huis kopen. Als je alles zou doen waar je zogenaamd gelukkig van zou moeten worden, word je dan ook echt gelukkig? In een dynamische en muzikale show fileert Max van den Burg op speelse en confronterende wijze de hoofd- en bijgerechten van deze tijd. Op een bedje van Rucola is te zien op zaterdag 21 april om 8:30. Boekverfilming The Zookeeper's Wife. In 1939, wanneer de nazi's het land zijn binnengevallen, worden de Poolse dierenverzorgers Antonina en Jan gedwongen te werken onder bevel van een Duitse zooloog. In het geheim besluiten ze samen te werken met het verzet om honderden mensenlevens te redden. De boekverfilming The Zookeeper's Wife is te zien op dinsdag 24 april om 2 uur. Dunkirk. Dunkirk start als honderdduizenden Britse en geallieerde soldaten omsingeld zijn door vijandelijke troepen. Gevangen op het strand in Dunkerque, met hun rug naar de zee, staan ze voor een onmogelijke situatie als de vijand dichterbij komt. Dunkirk is te zien op woensdag 25 april om 8 uur. Thank you.